Klaar, go! Op. Go! Ja, kom aan. Op. Kleine stukjes. Go! Ja, kom aan. En weer. Op. Go! Ja, kom aan. Tempo maken. Kom op! Hey! Oké. Welkom bij een judotraining van Miranda Wolfslag. Het gaat hier om een rustige hersteltraining. Maar als je deze beelden ziet, vreeg je je af hoe een intensieve training er dan uitzien moet. De 24-jarige Wolfslag beleven een mannelien haar grote trobraak. Een gouden medaille bij de Wereldbeker in Lissabon. Daarvoor ging het eigenlijk al heel goed. Het ging steeds beter. Maar ik had die World Cup niet verwacht. Dus dat was wel even extra bekoning van oké, ik kan het toch wel. Ik kan met die top meedraaien. Dus ja, dat toch wel weer een grote stap verder. Dit is het moment dat het om draait. In de finale van de categorie 152 kilo neemt ze het op tegen de Israëlische Zwarts. In de verlenging pleegt Wolfslag de beslissende onval. Het gaat om een golden score, oftewel wat het eerst scoort wint. Dat docht Wolfslag. Ze pakt het goud en de ontlading is groot. Oh, dat voelde heel goed. Ja, het is gewoon echt een keer een bekroning van een keer de eerste plek. Dan ook niet gewoon gelijk derde, want dat vergeten ze daarna. Maar dit was gewoon de eerste plek, dus dat is dan gelijk even een extraatje die erbij komt. Ja. Trainer Edwin Steringa is het een geweldige opstekker. Hij is al jaren dwaande maar de grootste talenten van Noord-Nederland en intussen komen de judoka's ook van Vjeddervoort. Het succes van Wolfslag is van grote waarde. Miranda is de eerste judoka die in het fulltime project hier kwam van CTO Heerenveen. En het is natuurlijk de oudste judoka van onze groep. Het is een voorbeeld voor onze groep. Miranda is een heel bescheiden sportatleet die intrinsiek gigantisch gemotiveerd is en elke keer weer tot het uiterste gaat. Dus wat dat aangaat is het natuurlijk fantastisch dat zij dus de eerste is die World Cup beker won had. Ja, nu ga je zo meteen omdraaien met Maroto Seoinage, Eppo Seoinage of zo, de Tsurukomigoshi. Dat even duidelijk is. Steringa is tegenwies met Wolfslag, die een voorbeeldfunctie had voor de orentalenten. Ze is altijd super gemotiveerd en ze traint altijd keihard en ze mist geen training en ze organiseert en plant alles heel goed. Het hele individuele topsportproject wat zij leidt, doet ze gewoon als een waardige topsporter. En dat is natuurlijk heel mooi om daarmee te kunnen werken. En nogmaals, dat is een voorbeeld voor de rest. Want we hebben een hele grote groep die er weer achter ons zit. En dat is wel belangrijk dat je natuurlijk dan een aantal goede voorbeelden in een wat oudere groep zet. De volgende stap die de Wolfslag zetten wil is die richting het WK in Rio de Janeiro letter dit hier. Daarvoor moet ze bij de komende Wereldbekerwedstrijd in Moskou opnieuw goed presteren. Ja, sowieso wil ik weer richting medailles. Om dan te zorgen om het WK gaan vast te stellen natuurlijk. Dus dan, ik wil eigenlijk in ieder geval bij de eerste 5 komen. Dus de eerste 3 zal helemaal top wezen. Maar zoveel mogelijk richting de medailles zien te komen. En boven de andere Nederlanden eindigen. Want de eerste 4, dat budget plaatsing voor het WK, of hoeft dat net automatisch? Hoeft niet automatisch. Nee, bondscoach beslist samen met technische staf. Maar dat zal wel gewoon een hele goede stap die richting op zijn. Want als je daar ook een prijs pakt, Moskou, daar gaan gewoon echt de toppers ook heen. Dus als je daar bij de eerste 5 eindigt, dan denk ik dat ik wel een goede kans maak om naar de WK uitgezonden te worden. Ja. Kom aan, door. Go! Het niveau van Wolfslag gaat stap voor stap omhoog. De vraag is wat het plafond luidt van de lijouter. Maar dat is net Steringa net in te schatten. Nee, dat ken ik net onjan, omdat Miranda nog steeds stappen maakt. En zolang dat tot terug wordt, dan horen we gewoon nou Rio of de WK in vooruitzicht. Maar als het zo terug wordt, dan is het nog altijd Rio de Spelen een vooruitzicht. Dus natuurlijk maakt ze stappen maatje nog. En dat doet ze gelukkig gek. Dus we weten net waar het eindigt. En ik hoop dat het natuurlijk op de Spelen in Rio 2016 is. Daar de Olympische Spelen zou super zijn, maar eerst deze kijken of ik de WK kan halen. EK, WK's, dat is mijn eerste doelstelling om te halen. Ja. En dan zit de Sanneem de hersteltraining erop. Pittig genoeg, dus even uitpuffen. En hoe 2 weken weer knallen in Moskou op jacht naar het WK-ticket.